Op zondag 23 maart vloog een flink deel van de Klinkse bossen in brand. Jan Batens, wetenschapper van de Universiteit Gent, doet samen met zijn team onderzoek in het gebied. Dus de bedoeling is om elke maand langs te komen en eigenlijk alle kruid, struik en boomvegetatie te gaan tellen en te gaan opmeten in hoogte en dergelijke meer, om te zien hoe snel dat de vegetatie zich herstelt na zo'n brand. Ja, omdat het toch wel een vrij bijzondere brand was, het was een kroonbrand, wat altijd vrij atypisch is voor onze streek, maar dan we typisch eigenlijk grondbranden hebben, dus vrij dicht tegen de grond, terwijl we hier eigenlijk vuur aan hoog in de bomen. Dus dat kun je vrij makkelijk zien als je zo'n keer graaft, zit je direct door de route. Dus die strooise laag is eigenlijk totaal niet aangetast en hier ook, dus die bomen, als je dat een beetje afpelt, die schors, zit je direct eigenlijk op onbeschadigd hout. Oké, dat is wel wat opgewarmd, maar het is niet dat dat diep ingebrand is. En wordt dat hout hier nu ook nog opgeruimd of blijft dat staan? Dat blijft staan. Dus de bedoeling is dat de natuur hier zijn werk doet, zeg maar. En gaandeweg zullen die wel omvallen. En dan, eens dat die op de grond, eens dat die omgevallen zijn, liggen die op de bodem en dan gaat die vertering eigenlijk van de hout wel sneller. Omdat de brand zich vooral in de toppen van de bomen afspeelde, verspreidde die zich snel naar meerdere plekken in het bos via vliegvuur. Dus het is het fenomeen als je geconfronteerd wordt met kroonvuur en er staan zo nog een aantal kronen in met naalden. Als die vlam vatten, dan gaan eigenlijk die brandende naalden of kleine takjes loskomen en door de wind verspreid worden. Ja, en hier is dat dus ook gebeurd. Dus het was een zuidenwind, dus vanuit die richting in die richting. En wat is er dan gebeurd eigenlijk? Dus de gensters komende van die kronen hebben zich eigenlijk in zuidelijke richting verplaatst. Dus dit is de grote brandzone, maar hier zijn dan verschillende brandhaarden ontstaan en zelfs ook hier op toch 75 meter van die grote brandzone. Sinds de brand is er in totaal 5 liter neerslag gevallen en dat zorgt voor de nodige uitdagingen. Door het uitblijven van de regen is het wel zo dat er momenteel relatief weinig kruidvegetatie aan het opkomen is. Dus het is eigenlijk nog een beetje wachten tot wanneer dat we toch wel wat significante neerslag krijgen om te zien welke soorten dat er gaan opkomen en zeker van de boomsoorten, welke boomsoorten dat de overhand gaan nemen. De onderzoekers hopen dat het lange wachten beloond zal worden en er nog een aantal verrassingen naar boven komen. En wat dat wel interessant is, bijvoorbeeld bij de zwammen. En bij de zwammen heb je een aantal soorten die gebonden zijn aan brandcondities, zeg maar. Dus die specialisten zijn en die aanwezig gaan zijn in zones die een natuurbrand gekend hebben. Dus dat willen we ook wel een keer zien, van of dat je effectief zo van die specialisten ook gaat krijgen aan zo'n brand, ja of nee. Of dat hier gewoon allemaal de soorten zijn die hier overal voorkomen.